Je kijkt naar de eerste aflevering van de Week van de Limburgse Popmuziek. Je kunt nu gaan kijken naar de alternatieve rockband Tommy Gazer met het nummer Run. Around with my thoughts, see a bigger picture. Finding myself stuck in a way, never gonna work, so I run. Run away from all that I run. Run away from all that I know. Run away from all the things I want. Oh, and I've become exactly what I didn't want. I don't wanna change, so I run. After my design as I go, burn away from all the things I won't go. I've become exactly what I didn't want. I don't want to change, so I run. Yeah, I run, run. Oh, I've become exactly what I didn't want. I don't want to change, so I run. Sinds de coronacrisis is de popsector volledig tot stilstand gekomen. Vandaar ook deze Week van de Limburgse Popmuziek. Ik sprak daarover met de directeur van Pop in Limburg, Paul Moerel. De Limburgse sector alleen al is minimaal zo groot als de hele harmonie- en fanfaresector in Limburg. 35.000, 36.000 Limburgers maken popmuziek. Dus dat is echt enorm. We hebben meer dan 2600 bands in Limburg. We hebben meer dan 100 popfestivals in Limburg. En dan heb ik het over de kleine popfestivalletjes zoals Schinveld Rockt, waar een paar honderd man op afkomen, tot aan natuurlijk Pinkpop en alles daartussen. En we bereiken met die festivals aan het programma van de poppodia meer dan 1 miljoen mensen per jaar die naar al die concerten gaan kijken. Dus het is enorm. Je merkt ook dat muziekliefhebbers, mensen die al die weken thuis hebben gezeten, iedereen wil weer naar buiten. Iedereen wil weer wat doen en onder de mensen komen en genieten van al dat talent en al die muziek die wij in Limburg hebben. Dat is eigenlijk de reden waarom we dat doen. We gaan hele kleinschalige activiteiten organiseren. Of ja, althans wij doen dat niet. Dat doen de mensen zelf, hè? De kleine podia, de muzikanten zelf, jongerenverenigingen. We roepen iedereen op. Organiseer iets in je tuin of in je schuur of whatever. Als je een zaaltje hebt, doe het daar. En roep de buurt op en je familie om te komen kijken. En heb gewoon een leuke avond of middag samen. Ondanks dat het heel kleinschalig is. Maar we willen naar buiten en ook met de actie zetten we de schijnwerpers op die sector om te laten zien dat we er nog zijn. En dat we dingen willen doen. Bespeel jij zelf eigenlijk een instrument? Nee, ja, het mag geen naam hebben. Vroeger heb ik wel gezongen in een bandje. Want ik heb me laten vertellen namelijk dat jij heel goed kan zingen, vooral op kantoor. Is dat zo? Ja, Madonna. Wie heeft jou dat? Oh ja, Like a Virgin. Ja, dat is mijn favoriet. Wil je een klein stukje doen? Nee, absoluut niet. Vind ik wel flauw hoor. Ja, sorry, ik moet je teleurstellen. We gaan luisteren naar de Heerlense singer-songwriter Robert Duif met het nummer Fool's Parade.
Wait a minute, boy. Let me catch my breath. You gotta respect what the elder did. Gotta keep it simple, said the old man. Don't overthink it, boy. Better stick to the goddamn plan. Blind leading blind, and it looks just like a fool's parade. Life's a big gamble, and it's all for the crack anyway. Picture this, my friend, was years ago. Just a night of pine bottle, and I try to please everybody in town on its way to smoke. Blind leading the blind, and it looks just like a fool's parade. Life's a big gamble, and it's all for the crack anyway. Nothing's for nothing. Every man got his price. Always be a nice guy, and it comes back when you're on thin ice. 'Cause it comes back when you're on thin ice. Dit was de eerste aflevering van de Week van de Limburgse Popmuziek. Morgen 4 nieuwe artiesten te volgen via de livestreams op L1 Facebook en ook 's avonds om 7 uur weer een nieuwe reportage over morgen.